Als je hem de vorige vlog zien had, dan weet je hem waar we eindigen binnen. Saint-Valery-sur-Somme. We staan hier op een heel netjes camperplakje. Nou ja, plakje. Maar ruimte van zo'n 80 tot 100 campers wie best wel een groot plak. We hadden de prachtige historische oude stad bezoeken. Maar ja, zoals je hem wel weten, bleven we nooit lang op één plak. En dus wordt ons knaus weer start en gaan we weer op paard. We rieden wel langs de westkust. En waar we uitkomen, dat zul je hem in deze vlog. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. Hier ben we, Etretat. En waarom ben we hier? Hè? Ja, ik hier er nog nooit van gehoord, maar ik mocht het nooit weer vergeten van die. Want we zijn hier om de wereldberoemde grote witte krietrotsen. En dan schijnt het dat een van die krietrotsen echt nog op een olifant ligt. Nou, hij zit vooral in beeld. Zijn jongens een gratis tijd, denk ik. Het is mooi ook. We staan hier 5 kilometer van de camper. Op een mooi plakje vlak bij Tjerkens. Ik kan alleen een beeld van mij zien. Maar het is hier smoordruk. Kijk door de kap maar heen. Mijn favoriete hobby, trapmarennen. We zijn er ook nog net. Daar maar we heen. Ja. Meestal maak ik net hiemje van Dieter. Maar ik heb het wel lekker stijl, hè? Maar we zijn op een tussentroplakje. Best gewoon, denk ik. Ik ga naar de top. Dat is een hier. Nee. Nou, dit is the place of all places. The top of the world.
Nou, een mooi plakje hier trouwens. Mooi doeken. We kunnen nog heen, door de doorweg. Nein, für später, nach dem Wasser. Dass man quasi dann Please, jongen. abends das Essen Ja. Nou, we gaan nou die olifant wel aan alle kanten bezien. Maar helemaal boven in het beeld, dus aan de overkant van het dorp, daar moesten ze het echt naar boven op die bergkeuren kennen. Dus daar maar ik naar hinnen. Die had nog net honger. We zijn de andere kant nog net omheen geweest. Maar dit is nou minder. Allerhand. Raar trapjes. Ja, daarboven zit een sjerker, daar moeten we heen. Hè. Nou ja, zullen we komen. We hebben er ook uit komen. Er is het. Hier de kapel van de Notre-Dame de la Garde. Helaas die in de stijgers, dus we kunnen hem net bezien. Hij nu blazen. De kapel is gebouwd rond 1854. Echter in 1942 is het door de Duitsers verwoest. En in 1950 werd helemaal opnieuw herbouwd. Alleen dat doe wel in een oren stijl. Meesten gaan natuurlijk dan nooit naar rots zien. Dus dan is dit een hele belevenis. Voor u zeg ik trouwens. Nou, we kunnen een heel eind verder, maar ik vind dat het wel handig is. Toen we eindelijk weer beneden wien, troffen we deze twee meisjes aan. Lekker in hun badjas, stak mij en zo het stroom de zee. Heerlijk even aankwollen. Dus fietsje stien we klaar voor de bromreis naar de camper. 5 kilometer. Maar we gaan mooie foto's maken en die moet je hem net onthouden. Dus hier komen ze.
Dita is hier op Joentijd nog eens een keer heen gefietst om foto's te maken van deze prachtige zonsondergang. En ze is eerlijk, ze is wel mooi. Ik ben trots, jongen. En trouwens, kapot denk ik. Ja, Doe wel misschien, weet ik niet. ik kijk het. Mooi plakje voel. Maar ik krijg dan op fietsen naar de kust west. Nou, dat hebben we misschien zelf. Maar mooi plakje voel. Rustig buurtje. En gratis. Nou ja, zet een model en dan geen haan die ernaar kraait. Als je dan per Belgen daar en een Spanjaard, maar dan steen je verderop, steen je dan per Friesen zelfs. Nou, ik zal het spul even niet zetten, want zoals ik zei, ik ben weer rond van de fietstocht. Dus een beetje zweet. Ik denk dat je dan gratis, 24 denk ik. En als dan wat in de winst is, dan is het wel lekker. Hè? Dus is dan een drankje, hoe laat is het? Het is jouw zoon west, dus heeg tijd. We hebben hier weer een heerlijke nacht hoor. En super rustig. We zien je de Franse wegen weer op. Op naar je volgende bestemming. Dita hier een mooi plakje van. Saint-Léonard de Bois. We hebben vanzelfs net gereserveerd. En meestal komt dat wel goed. En dus gaan we dapper op paard.
bent nog genoeg hier in plakjes. Dit komt wel goed. Vol zelfvertrouwen rennen we dan ik de receptie ben. Maar je kun je er soms raar in vergissen. Want ondanks dat het je vrij leeg lieke, biedt toch de camping helemaal vol. Er zie je dan ook niks oors op, een campercontacten weer bij te pakken en een oud plakje te zieken. En dus wordt je knauwske weer start en gaan we weer op paard. We zieken weer een oud plak. En waar we dan weer uitkomen, ja, dat zag je hem weer in je volgende vlog. Zul je hem dan ook weer? Dit is het plakje worden. Er stier je zelfs een masseuse op het kampeerterrein. Nou, dat hoeft niet dat je in 2 keer te zien. Maar waar we binnen, dat verklap ik nog net. Dat zul je hem dus in de volgende vlog. Hey, en wat mooi dat je hem weer zeggen. Bedankt voor het zien. Doe even een toenke, hè. En word even een abonnee. Het kost het niks, het is gratis. En vergeet net het beltje om te zetten, hè. Want dat er dan een nieuwe vlog online komt, dan krijg je even een tekentje. Dus, makkelijk toch? En oh ja, echt wel leuk. Zet even onder in de comments wat je van deze vlog vond. Altijd grappig. En ik reageer er altijd op. Laters. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fiets dit achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen